Goeie. Ja, goeie. We hebben jou met waanden. Van alles wat. Wat hier bij het eind? Ik ga van alles beneden. Ik ga daar glasje weer in maken. Ja, nee, er is altijd wel wat. Maar heb je ook hoezes, Jen? Nou, dat is momenteel net zo hele jovel. Nee? Nee, En hoe lang ben je hier al? 64 hier. Heel leven hier al. Ja, krap honger. Volgens mij heb ik hier een 4 toen ik aan ben. En ik ben inmiddels met zondag. Wat ga je al hier op de tafel staan? Ja, volgens mij ben er al geen lampen. Schemerlampen. Ja, En doe ze het ook al hier. ja. Ja, Hoe is dat zo ontstaan? ja, van hier komt het over. Keer draaien. Maar ik zeg nog maar de 100. Dan krijg je meer. Ja, nog meer. Ja, gewoon die begint te maken. En wat viel jou dan als al die lampjes ontstaan? Ja, dat is gezellig. Is het een beetje gezellig hier? Ja, ik ben alleen. Had je ooit een vrouw hoorn? Nou, allemaal kwaad hebben. Maar toen je er nog iepen van steen van de leefde? Nou, ik denk het wel. Ja? Je kent de jaren ook mee aan, hè? Zeker. Ja. Er is ook een paar land in de wereld. Het is zo mooi wijs als er nog een leuk vrommes naar Arnhem komen wil. Oh, maar dan wonen we niet. Daar woon je niet in. Wonen we niet. Maar als je een vrouw komt, dan moet ze wel met die lamp moeten wijs kennen. Ja, maar dat is dan een lamp in de hak. Niet een lamp net hok? Nou, ik heb een lamp in de hak. Maar alleen, ik maar alleen. En wat je mooi had de jaren. Als alles goed is.